Het is weliswaar niet de dagelijkse praktijk, maar als het misgaat, dan gaat het ook flink mis in Duiven. Zoals in dit zogenoemde grintegelincident. Het dorp haalt in 2022 de landelijke pers met dit filmpje dat op Dumpert verschijnt. Een man wordt met een tegel op het hoofd geslagen door een groep jongeren. Hoogste tijd dus om serieus te praten over de overlast door jongeren. Ik ben wel geschrokken van wat we vanavond te horen hebben gekregen. De gemeente ging dinsdagavond het gesprek aan met de inwoners over de overlast. Heeft u gehoord waarvan uw oren gingen klapperen vanavond? Nou, met name dat mensen zich niet veilig voelen in hun eigen woonomgeving. Hè. Mensen moeten zich veilig kunnen voelen en prettig kunnen wonen. En ja, we hebben toch wel angst gehoord vanavond ook. De overlast met scooters, met schreeuwen op late tijdstippen. Maar ook strafrechtelijke zaken. In 2022 werd de politie 92 keer gebeld vanwege problemen met hangjongeren. En als daar dan wel een aantal incidenten van zijn, zoals een steekpartij en de tegelgooipraktijken, dan denk ik van oké, er zijn wel minder meldingen, maar het wordt wel ernstiger. Of ze nou jong zijn of oud, mensen moeten hier prettig kunnen wonen. En op het moment dat ze onder hun slaapkamerraam om 2 uur 's nachts nog lawaai horen van jongeren en ze niet kunnen slapen, ja, dan moeten we daar wel wat mee. Tijdens de praatsessie krijgen inwoners de kans om hun vragen te stellen, ervaringen te delen en de problemen aan te kaarten bij de politie en de gemeente Duiven. En daarom ben ik ook blij dat al die mensen hier geweest zijn en dat ze door de raad ook gehoord worden. Ja. Want het is een ratje toe van allerlei zaken die hier spelen. De mensen hadden het over drugsdealen. Er worden hele snelle drugsdeals gemaakt met scootertjes die snel ergens komen en dan weer wegrijden. Ja, en daar gaan we ook zeker aandacht aan besteden. Er was 1 specifieke melder die zei van, die wist precies de dag en de datum. Dus daar gaan wij contact mee opnemen. Wat ik miste nog in vanavond is het gesprek aangaan, ook met de jeugd. Waarom gebeurt dit eigenlijk? Waar hebben zij nou behoefte aan? Is het uit verveling? Sommige mensen denken, zet iets neer voor de jeugd, dan hebben ze wat te doen. Is dat een oplossing? Nee. Ik vind dat er algemeen breed heel veel de verantwoordelijkheid wordt gelegd bij derden. Terwijl de problemen beginnen bij de ouders. Sommige bewoners vertellen dat ze er zelfs foto's van maken. Die willen ze ook aan je nu geven. Heeft u daar wat aan of gaat het wel heel erg ver? Bewijs is altijd handig. Kentekens, tijdstippen. En wat is de taak van de ouders? Weten waar je kind is en met wie. Kort, kunt u 2 of 3 oplossingen noemen? Nou, 1 is dat we vanaf 1 januari weer ruimte hebben voor wat extra jongerenwerkers die met jongeren in gesprek gaan. We blijven investeren in heel veel positieve dingen, in sport, in ontwikkeling voor jongeren. En we gaan ook samen met de scholen kijken wat we verder kunnen doen. Ja, meer toezicht, maar wat ik wel mis vanavond is ook de concrete samenwerking met de scholen. Zijn dan de scholen niet de grote afwezigen vanavond hier? Vanavond waren ze niet, maar wij zijn als gemeente goed in gesprek met de scholen. De politie is ook in goed gesprek met de scholen. Ze waren er vandaag niet, maar dat wil niet zeggen dat we niet met hen ook samenwerken om te zorgen dat jongeren zich goed kunnen ontwikkelen zonder overlast te veroorzaken.